Oh, dit stukje wat er nog. Wow, Wat is het heet, jongen? Ja, mijn appie afgesneden. Mijn berpen. Mijn waar? Berpen. Oké, wat is het? Nou, dat zit maar een jeetje. Ik ben Joen met jeetje. Maar het is gewoon jeetje. Maar het is gewoon jeetje. Ik ben toch jeetje. Oh, dat was spijt. Morgen? Morgen al? Ja. Wat? Hoe laat? Ik heb 4 uur draaien. Oh, maar kijk me nog een harde preekje dan. Ja? Jij moet nog 4 uur draaien en hij gaat naar Afrika. Ga je dit aan? Nee, ik moet eerst nog even een burgertje. Oh. Nou, Afrika, doe jij het denk ik op. En hij moet eerst nog een burgertje. Het kan wel 4 boeren komen. Oké. Ik ga de wien en de bier opkleden. Doei! Doei! Oeh, het is echt heel erg warm. Tringelingeling! Hoi, mijn Affie afgesmeden. Mijn Alberta. Oh, hoi Alberta, wat is het? Ik ga eten met mijn moeder die feest. 4 uur draaien. Ja, weet ik. Ga ik van Ilke jagen op school. Oh, van Ilke, hè? Ja. Maar mag ik een fles wien meenemen? Nee, want die hebben we hier al. Oh. Het mag wel sherry wezen, hè? Wat zei je? Mag wel sherry wezen, hè? Ja, Michael. Oké, is goed. Oké, doei. Oh, ik heb wel stikken van dit. String. Ja, mijn Affie afgesmeden. Mijn Anouska. Oh, hoi. Hoi. Nou, hoe gaat het met me? Goed. Oké. Had ze met mij alles opgeleid van haar jutje? Ja. Oh, doe het goed nou wat ophelden, hè? Oké, maar doe het is toch patat hier? Ja. Wat zei je? Alleen een goud had afgedacht. Die is met zo'n team patat. Ja, weet ik, dat past al te me zijn. Maar ik maak nou geen. Doei. Oké, doei. Ringelingeling, ringelingeling. Hoi, mijn Affie afgesmeden. Mijn Piet. Hoi Piet. Wat wil je nou houden? Niks, ik hoor een belje. Oh, ben Affie van jou, Anneke van jou, ik mij naar de winkel. Ja hoor. Oh, maar mag ik Anneke even, hè? Ja hoor, daar komt Anneke. Hoi mijn Anneke. Hoi mijn tante Affie. Hoi, hoe vandaag mij naar de winkel? Ja. Om 20 uur achter. Oké, nou dat is goed. Tata. Oké, tata. Doei. Hij komt nog even, ja? Waar? Hi. Oké. Doei. Doei. Hoi, ik moet ik even ophingen. Oké. Doei, doei. Doe maar. Doe maar. Alsjeblieft, dankjewel. Schenk de keer van mij. Nee, ik schenk van even niet. Zo oud ben ik dan net. Maar, nou, begin maar meneer. Annette hoopt ik soepen. Over! Over! Ach verdorie, had ik hem net. Ach verdorie, die hij. Nou, ik kan gewoon doen. Oh, doe net en ik doe maar. Maar draaien! Draaien? Oh, die haak. Oh, verdikke die haak. Doe maar. Jong meneer, laat de hulp iets soepen, hè? Begin nou maar. Waarom hou je eigenlijk wien en bier staan? Ja, weet ik veel. Ik verhuis. Proost. Doe maar. Zo omhoog. 0. Die bestiert net. Ja, die stikt je.
Nog als de achterkant, meneer. Oh, nee. Ben je nog blij van het bier? Nee, ik hou wel een beetje bier. Shantje. Bingo! Oké. Ik ga bingo. Oh, de kant. Beppe. Zet die hier, model. Nee. Even nice, meneer. Nee. Eertje. Niks opschrijven. Echt wel, maar het is deze. Hier zit ik niks op. Nou, het is om deze. Maak met ons. Hier zit ik niks op. Nou. Goeie bingo. Ja, dat is mijn Prius. Oh, Beppe, heel stoet van mij op? Ja. Super. Oh, dank je. Doe een Prieske. Maak mij. Oké, we beginnen verder. Ja, nou. Oh, nou dan. Begin maar, meneer. Oh ja, hier zit ooit op. Nog Beppe, verslikst die. En echt gewoon maar die altijd. Hij is altijd niet. Verslikst die uit op het niet. Nou, super drinken. De blauwe en trieten. Fjouwen en trieten? Och ja, die ga ik net. Och ja, ik heb bingo. Nou, meneer, gaat die om maar even uit. Ben niks opschrijven. Het is ik die oren gaat, meneer. Oh. Bingo. Zo, Nee, Beppe. Oh, dat ken ik niks mee. Je wilt maar sporten op rol. Je krijgt zoals het te praten onder de tafel met het Nee, jong, dit is het tapijt. Of zet ik mijn bril even op? Anneke, jou mijn bril eens even. Ja, Beppe. Mag ik een snoepje? Nee, hè? Nou, ik pak wel een. Oké. Oh, dit is een touwraam. Nee. Klik naar het Beppe. Ik ben dom. Ik ga er niks om. Nee, kijk naar. Zo van mij als Cookie, nee, beginnen naar Luwe taai, hè? Ja. En dan een cookie. Oké, ik heb niks meteen. Oké. Hé, we gaan wie nog stelen? Nou, boeien. Je naar Luwe. Nee. Beppe, zo. Anneke, waarom hast u je nou eens? Nou, gewoon van bingo. Hé, we maken we nou vanuit om een Luwe, we maken vanuit Luwe, het is gewoon een bier. Oh, Luwe. Ja, ik heb even gelijk van die. Want ik heb het net weer lezen, maar Anneke leest. Oké. Mother and Shield. Anneke, doe haast de deksel. Beppe. Doe haast de deksel van de snoepjes net dicht doen. Nou hè? Esje, hier is er nog een snoepje Nee, van. doe net. Maar ik leg de achterkant wel even bij, hè? Oké. Mother and Shield. Oké, red erin. Ik kan zo nooit beginnen, jongens. Even op, ja. 3 vragen. Nog koekjes, lekker. Nou, ik leg het met mijn pijn naar hoesten. Doei. Maar dit nog maar, altijd nog maar 10 uur. Nou hem, hoest, doei. Doei. Ach, je belt verder. Maar nog wat klein. En nog maar wat even soepen. Ah, Berber. Ah, is er ik een sherry? Oh ja, jij krijgt ook Oh, je zit en er dan nog in je meer. Welke meer er nog voor mij? Ja, ben ik toen net die voor mij. Ach, Whisky en bier. lekker toch? Silver les maar. Oh, Ik wil een beetje. wat eerst niet naar mijn lippen even moet op maatje. Zit er net zo lekker uit. Wat nou? Hé, maar dit is wel een personeel hoed, hè? Wat er is, hè? Een personeel hoed. Nou hè, maar minder duur, ik ga
Maar wil je maar even kletsen? Wat is nou volgende er dan? Sherry. Ach, bier. Nee, Sherry. Ja, wij langer op. Wat is dit? Oh, nee, het is gewoon... Naast het nou een cd van mij? Oh ja, een cd van dit, hè? Zie? Ja, ik krijg nog in mijn bier. Lucas, ik ga hier nog wel snoeken. Dus je, ik ga je nog hier. Ik weet